Na de oorlog debuteerde hij bij Wim Sonneveld. Bosma waard vroud verneemd met zijn marionettenspul. Het was een groot kunstenaar. Hij was de man van de vernijing voor na de oorlog. In het theater wie doen nog heel klassiek. En poppen wien ik poppen, maar zijn poppen wien flarden stof. En die kwamen te leven door de beweging die hij erom joeg. Dan zeg je, oh, dit is een vrouw, dit is een man, dit is een doenser, dit is een jonger, dit is een hinder of wat dan ook. Maar dat wie de beweging en de essentie die het bijzonder maken. En bij mensen dan een soort fantasie opraapt. Dus hij wie de master van de verbeelding. Piet Tjeerdsma maakte verskate documentaires en een film oer en mooi Fijke Bosma. Het is een hele zachtaardige, vriendelijke, lieve man, maar ik heel scherp. Als er dan wat zei, want hij kan nooit op de voorgrond, dan wie ik eigenlijk stil. En dan waren we hem luisteren, want hij heeft wat te vertellen. Bosma verstoor juster in zijn wemplak Amsterdam naar een kwadziekbed.